Dag beste YouTube mensen, dit is aflevering 10 van mijn Minecraft overlevingsgids. En vandaag gaan we ons huisje verder afbouwen. Nou, laten we maar meteen beginnen, want we hebben nog flink wat werk voor de boeg. Zo. Laten we maar meteen beginnen met ons huisje. Ik ga eerst de vloer leggen. De vloer komt op gelijke hoogte met deze blokken, dus de vloer wordt zeg maar één blok hoger. Het zal zo meteen wel duidelijk worden. Ik zal die al hier leggen, dan kunnen jullie het zien. Hier komt namelijk mijn vloer. Zo. Zo. Oh, dat was niet de bedoeling. Zo. Dan gaan we hier verder. Dit wordt de deur. We hebben hier nog een raampje. Zo. Ja, ik heb het al van tevoren geprobeerd om het huis te bouwen, zodat ik zeker weet dat we genoeg materiaal hadden. Ik heb ook van tevoren even flink wat hout gehakt. Zo. Dat is een raampje van 2. Zo. Dan gaan we even ons dak maken. Zo. Deze kant hetzelfde. Dan ons plafond. Ja, normaal maak ik echt gigantische huizen in Minecraft, maar ja, dat is niet zo handig voor een tutorial video, dus ik hou het gewoon simpel. Zo. Dan kan ik dit zo meteen bedekken. Dit kan weg. Zo. En die moet ook weg. Even terug naar huis. Oh ja. Steen verzamelen. Zo. 6 moet wel genoeg zijn. Even wat stokjes maken. Dan gaan we wat halve planken maken, dus dan doen we gewoon 3 om een rij. Zo, en dan krijgen we halve planken. Nou, dan doen we hetzelfde met deze. Daar heb ik niet genoeg plaats voor, die kunnen even weg. Oh ja, nog iets vergeten. Ik moet ook zoveel dingen tegelijk doen. Dan kan ik wel eens wat vergeten. Neem me niet kwalijk. Trappetjes maken. 7 moet genoeg zijn.
Ja, zo maak je dus een trap. Het is vrij logisch. 28, dat moet genoeg zijn. Hiervan hebben we ook een paar nodig. Voor het dak. Zo, dat moet ook genoeg zijn, hoop ik. Wat moeten we nog maken? Dit moeten we nog maken. Uiteraard een voordeur. Dan ga ik even wat zand verzamelen voor de ramen. Want als je zand smelt, dan krijg je glas. Hoeveel hebben we? 8. Oh, dat is al genoeg. Dat is eigenlijk al te veel. Gooien we dat even in de oven. Dan gaan we even hier thuis verder. Het nieuwe thuis. Trapjes. Zo. Voordeur. Zo. Die doet het. Trapjes neer. Oh, niet op die manier. Zo en zo. Daarom heb ik die ademblokken gebruikt, zodat ik gewoon de trapjes makkelijker tegenop kan zetten. Ik denk alleen niet dat ik genoeg had. Daar vreesde ik al voor. Kijk nou eens, eentje tekort. Dat geloof je toch niet. Dan leggen we hier bovenop halve plankjes. Nou, ik gebruik veel berkenhout omdat ik dat mooi vind. Mooie lichte kleur, ik hou niet zo van een donkere hout. Dan gaan we nog één setje trapjes erbij maken. Zo. En de laatste. Plop. Ik kan dat weg. Zo. Dan gaan we nu een laddertje maken. Een laddertje, een laddertje. Hebben we stokjes nodig? Misschien hebben we al genoeg. Even kijken. 3. Dat gaat niet genoeg zijn. Nee, moeten we iets meer stokjes hebben. Zo. Dat zijn er 6. Dat moet wel genoeg zijn. Dat is voor onze kelder. Pakken we ons laddertje. Zo. Dan zetten we hier een trapje neer. Waar zijn onze halve planken? Hier. Zo. En dan hier en hier en hier. En dan hier, hier en hier. Dit wordt iets anders. Dat zullen jullie nog wel zien wat het wordt. Dat kan ook wel weg. Weg, weg, weg. Zo. En dan moeten we hier wat hogere blokken zetten. Geloof ik, ja. Zo. Hier. En hier ook nog. Klopt dat? Ja, dat klopt. Zo. Dan kan ik hier mijn 2-persoonsbed gaan neerzetten.
Hier, dit wordt de doorgang naar mijn voorraadkamer. Ik ga ook nog een voorraadkamer maken, dat is voor de volgende aflevering. Anders wordt het te lang. Nou, de avond valt, ik kan misschien beter even naar bed gaan, voordat er monsters komen die mijn huis willen opblazen. Ik kan nog niet gaan slapen. Het glas. Hier hebben we ons glas. Nou, je kunt volledige blokken glas gebruiken, alleen dat vind ik niet zo mooi. Ik gebruik liever dunne glasplaatjes. Ik zal het verschil wel laten zien. Zo. Nog je erover slapen. Geen creepers in de buurt. Ik wil niet dat mijn huis wordt opgeblazen. Kijk, hier heb je het gewone glas en de glasplaatjes. Gewoon glas ziet er zo uit. Vind ik niet zo mooi. Glas krijg je ook niet terug als je het kapot slaat. Dit vind ik veel mooier. Zo. Dan heb ik dit hier. Ja. Heel mooi. Mooi, mooi, mooi. Dan ga ik even alles van hier. Oeps. Gaan we verhuizen. Ja, al die spullen. Die laat ik misschien nog even hier liggen. Dat lijkt me slimmer. Zo, ik kan niks meer hier laten. Oké, vooruit dan maar. Ja, we gaan onze ovens meenemen. 1, 2, 3 en 4. Heb ik genoeg plaats, ook voor alcohol? Ja, heel mooi. Dan zetten we onze ovens al hier. Of die gaan we, beter gezegd, laten we die ophangen. Ziet er wel leuk uit. Zo, vullen we ze weer met kool. Dan wil ik nog... Ah ja, dan weet ik nog wat ik wil maken. Heb ik dat bij me? Ja. Pakken we gewoon een stukje keisteen. Een stokje erop en we krijgen een hendel. Nou, een hendel kun je gebruiken voor machines. Daar ga ik hem niet voor gebruiken, ik gebruik hem gewoon voor decoratie. Zo, dan maken wij een ketel. Kijken of ik nog weet hoe dat moet. Zo. Wat hebben we nog? Een emmertje. Vullen we die met water. Zo. Zo. Dat modderhuisje, dat wordt dan gewoon mijn tuinhuisje. Dan zetten we de ketel neer. We vullen hem met water. We zetten de hendel hier. We richten hem naar beneden en dan lijkt het op een kraantje. Ja. Mooi design allemaal. Dan ga ik nog wat struiken voor het huisje zetten, om het wat mooier te maken. Zo, de schaar, de scheerschaar. Als je daarmee op blaadjes klikt, dan kun je ze gewoon meenemen. Werkt ook zo bij gras, werkt bij lianen zo. Die zetten we gewoon hier neer. Ik heb er geen 4 nodig, maar 6. Zo. Mooi, mooi, mooi. Dan zetten we de werkbank hier neer. Dan wou ik nog een gewone bank maken. Dat doen we.
Hoe gaan we die bank neerzetten? Zo denk ik. Ja. Wat gaan we hier doen? Gaan we dat zo doen? Eens kijken of dat wat wordt. En dan hier gewoon opvullen. Zo. Dan een armleuning. Hoe maken we een armleuning? Nou, daar is ook een trucje voor. We maken een bord. Een paaltje van het bord en het bord zelf. En we klikken die op de zijkant hier. Je kunt er zelfs iets opschrijven. Je hebt vier regeltjes. Maar we gebruiken het gewoon als armleuning, dus we schrijven er niks op. Zo, en we hebben een armleuning voor onze bank. Een mooi voetenbankje hier. Zet ons bloempotje neer. Een mooi paardenbloempje erin zetten. Plop. Dan maken we nog even snel 1, 2, 3, 4, 5, 6 op een rij. Dan maken we een luikdeurtje. Zo, die zetten we hier. Die doet het ook goed. En als laatste ons bed. Zo. Die deur die kunnen we ook al meenemen. Daar komt toch niemand onze spullen pikken. Zo. Zetten we ons bed neer. Die andere deur. Waar heb ik die? Waar heb ik die? Waar heb ik die? Waar is mijn deur? Hier is mijn deur. Zetten we die hier neer. Zo. Ga ik misschien nog even snel een tweede bed maken. Rennen, rennen, rennen. Die kant op. Nou, als je een bed wil maken, dan maakt het niet uit wat de kleur van het wol is. Je zult altijd een rood bed krijgen. Hoeveel wol heb ik? Drie stukken, twee blauwe, één witte. En daar maken wij een rood bed van. Klinkt logisch. Zo. 1, 2, 3. We weten nog hoe we een bed moeten maken. Zo. Niet dat ik twee bedden nodig heb, maar het ziet er leuker uit. Zo. En dat is mijn kamer. Mijn slaapkamer. Slaapkamer slash kelder. Mijn woonkamer. Wat kunnen we nog maken? Oh ja, ik heb nog wel een ideetje. Laatste klein ideetje. We gaan namelijk een schilderijtje ophangen. Moeten we nog even een schaap scheren. Scheerschapen. Iedereen aan de kant. Heb ik nog touwen bij? Nee, die heb ik niet bij. Stokjes moet ik dan hebben en wol. Daar maken we een schilderij van. Stokjes. Zo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En we hebben een schilderij. Waar gaan we die hangen? Zullen we hem hier hangen? Of hier? Doe maar hier. Nee, die vind ik niet zo mooi. Schilderijen komen in allemaal verschillende maten. Je moet er alleen wel plaats voor hebben. En als je hem van de muur afslaat, dan kan hij alle kanten opschieten. Ik zoek een specifiek schilderijtje. Dus altijd zoeken als je hem van de muur afslaat. Nee, die wil ik ook niet. Die wil ik ook niet.
Oh, nee, die wou ik boven mijn bed hangen. Nou, weet je wat? Ik ga zoeken naar het goede schilderij en als ik hem heb gevonden, dan skip ik wel door naar dat stukje. Oké. Zo, daar is ons schilderijtje. Die moesten we hebben. Dan gaan we even naar beneden. En daar is ons andere schilderijtje die ik wou hebben. Nou, ik denk dat we wel genoeg gewerkt hebben voor vandaag. Ik ga slapen in mijn nieuwe bedje. En ik zeg tot de volgende.